2024 was weliswaar zeer nat, maar het kwam ook tot winters weer. Over elektrische activiteit hadden we niet te klagen. Net zo min als over de zomer, die daarna door een herfst afgesloten werd zoals het voorjaar begonnen was. Oftewel, welkom bij het jaaroverzicht. Het jaar begon onstuimig met neerslag en veel wind. En dat ging geruisloos over in storm Henk van 2 op 3 januari. Die stelde weinig voor, behalve voor de NS, die de allereerste ochtendtrein schrapte. Kort daarna volgden temperaturen onder nul en op 16 januari sneeuw. Achter het pand waar ik dansles volg was dat platgereden tot ijs. Een uitgelezen kans om te testen hoe de auto reageert bij gebrek aan grip. De winter werd eind maart verdreven door stevige hagelbuien, met nogal eens een klap onweer. En dat is ook de verrassing op 9 april. Er volgden, voor de tijd van het jaar, zeer stevige buien met felle bliksem en harde donders. Verder levert april bijdrage aan de al maandenlange neerslagperiode. 1 mei volgt een stroboscopisch 2 uur durend onweer. De enorme bak regen en positieve ontladingen maken het af. Ondanks weinig hitte is het 3 mei opnieuw raak. Deze bui trekt op afstand langs, maar toch doen de donders het huis geregeld trillen. 10 mei. Via mijn favoriete elektronica forum vang ik nieuws op van de kans op noorderlicht in de nacht van vrijdag op zaterdag. Opblijven is dus geen probleem. Ik vraag locatieadvies aan een vriend die het al vaker heeft gezien en gaan om 10:30 naar het Dijkgatbos. Met ons vele anderen. Maar de koude noordoostenwind, bewolking en gebrek aan visueel zichtbaar noorderlicht doet velen weer huiswaarts keren. Maar om 11:15 breekt de bewolking en barst het los. De hemel kleurt blauw, paars, roze, rood, oranje, geel, groen, wit en alles ertussenin. Rustig dansende witte stralen recht boven ons doen voelen alsof je de uitverkorene bent. Volgens de critici overdrijven de foto's het en zie je met het blote oog bijna niets. Maar dat is niet waar. Het is zo goed zichtbaar dat ik gewoon niet weet waar ik de camera op moet richten. Als die vriend verrukt uitbrengt dat het tot aan de zuidelijke horizon te zien is, besef ik hoe zeldzaam dit is. Maar ineens nemen de witte stralen sterk af. Maak ik nog wat foto's naar het westen en leg toevallig ook een meteoor vast. 2 uur 's nachts en 700 foto's later gaan we naar huis. En ga ik nog tot 5 uur 's ochtends totaal gefascineerd foto's bekijken. Dit heeft de lat voor een vervolg wel verschrikkelijk hoog gelegd. Enkele dagen later probeer ik met 2 polarisatiefilters, 3 ND-filters en een kortere sluitertijd op de camera de verantwoordelijke zonnevlekken te kunnen zien. Maar die zijn dan alweer van de aarde afgekeerd. Terug naar het aardse weer. Op 15 mei onweert het wederom. Een twijfelende bui brengt gerommel en 1 daverende positieve ontlading. 21 mei komt het tot, jawel, onweer. Vanaf de Hoge Dijk bij Katwoude wachten Andy en ik de bui op, die uiteindelijk wat tegenvalt. Minder teleurstellend is het onweer op 24 mei. Om 9:50 's avonds begint het ineens griezelig fel te flitsen door een plotseling ontstane bui, die een enorme bak regen met zich meebrengt. Alsof het nog niet genoeg is, volgen op 26 mei opnieuw onweersbuien. Andy en ik gaan op pad, rijden de hele provincie Noord-Holland rond, maar veel meer dan wat woeste luchten krijgen we niet te zien. Op 28 mei regent het weer stevig en begin juni levert dat een nieuw record op, met de 12 natste maanden ooit gemeten.
15 juni. Ik ben nog bezig de microfoon neer te zetten als... Een stevige positieve ontlading doet het huis geweldig trillen. Van trillende lucht hebben we voorlopig geen last met de tot nu toe milde zomer. Daarom zijn de waarschuwingen voor 9 juli des te opvallender. Het komt tot onweer. En goed ook. Oh, die heb ik! Vanaf de Hofdijk bij Opendam wachten Andy en ik op wat komen gaat. Groen is het, hè? Wow! Helaas waait het stevig. Maar het onweer is zeer pittig met meerdere enorm zware ontladingen. En door enorme regen en wind neemt het zicht geweldig af. Dit is echt wel code oranje bij mij betreft. Vooral de verandering van windrichting in slechts 2 seconden is griezelig. De 20e begint de zomer echt en wordt het ruim boven de 30 graden. Een hittegolf blijft gelukkig uit, al brengt augustus op de 12e alsnog waar ik voor vreesde. 28 graden met krankzinnige luchtvochtigheid rond middernacht. Ik wou eigenlijk naar de Perseïde kijken, maar wat is het nog warm. De 13e is het logische gevolg met onweer in de verwachting. Op naar een plek met beter zicht en... jemig, wat een dreigende lucht. Tegen 9:30 valt de duisternis rap in door de bui. Het onweer laat op zich wachten, maar stelt niet teleur. Daarna blijft het wisselvallig met op de 20e eindeloos lijkende neerslag en de 24e zware onweersbuien. Het onweer is voor het oosten, maar de hevige windstoten en tropische stortbui die ons wel ten deel valt, maken het een waarschuwing waardig. September brengt nog enkele met zonder jasdagen, op de 6e verdreven door onweer. Vanuit de Zuidoost-Beemster heb ik zicht op een stevige bui die er boven Amsterdam lustig op losrommelt. De 18e volgt een gedeeltelijke maansverduistering. Het blijft me fascineren hoe de schaduw van de aarde zo sterk verschilt van een andere hoek ten opzichte van de zon. Daarna is de neerslag weer terug. En hoe? Op 27 september regent het urenlang en goeiedag, wat staat het water hoog. Op 10 oktober is er opnieuw grote kans op noorderlicht. Ik heb toevallig de vrijdag erop vrij. Vanwege werkschepen met enorme schijnwerpers bij het Dijkgatbos rijd ik rond 9:30 naar de Uiterdammerdijk. Maar dat is ook niet alles met het groot licht van vele automobilisten dat de duisternis boven het Markermeer doorklieft. Het is vrijwel geheel bewolkt en als het voor de zoveelste keer begint te regenen, ga ik weer naar huis. En neem nog een foto in Purmerend. Dit is geen herhaling van 10 mei. Maar rond 1:30 zie ik zelfs vanuit een verlichte kamer een rode gloed en maak vanaf hetzelfde punt als een paar uur terug een foto. Maar ik wil meer. Ik haal een nacht door en wacht vanaf het randje van de Baansteen Noord op beter. Hier is het tenminste een stuk stiller. Of nou ja, bijna. Mijn geduld wordt beloond. Al duurt het tot 3:30. Waren het in mei nog rustig dansende stralen, nu kronkelen groene slierten aan het firmament. Als de witte stralen toenemen, doet de condens op de lens dat helaas ook. Daar heb ik nog nooit last van gehad, maar nu natuurlijk op het beste moment wel. Ik blijf nog even bij de astronomie voor komeet Tsuchinshan. Die is met het blote oog moeilijk te zien, zo laag aan de horizon, kort na zonsondergang. Door opkomende mist en een felle maan op de 14e is het met de camera ook niet makkelijk, maar toch lukt het, net buiten Purmerend, om de enige foto te maken. Want daarna wordt het weer saai en grijs en vooral op 23 oktober overheerst mist. Pas halverwege november keert de dynamiek terug en wordt het vanaf de 19e koud. Sterker nog, het komt tot serieuze winterprik met temperaturen onder nul en sneeuwbuien. In het oosten kan er zelfs gesleet worden. De 22e volgen opnieuw sneeuwbuien en iets wat ik nog nooit eerder meegemaakt heb.
Langdurige dondersneeuw. Net na 12:30 s'nachts schrik ik wakker van duidelijk gedonder. Een uur lang zal het dondersneeuwen. En dit is echt niet meer de verdwaalde klap onweer volgens de KNMI-verwachting. Wat raar. Witte daken, de strooidienst rijdt voorbij en het flitst. De 24e is een uiterste met zonder jasdag. Een graad of 16 bij een sterke zuidenwind. En sterke wind leidt tot een ander uiterste op de 27e. Storm Connell heeft al huisgehouden in het Verenigd Koninkrijk en nu is Nederland aan de beurt. De NS schiet in zijn gebruikelijke stuip. Due to the expected storm, fewer trains will be running in Northwest Netherlands. Maar gelukkig ben ik al thuis voordat het OV er echt last van krijgt. Daarna wordt het grijs. Dagenlang. 10 tot 19 december wordt zelfs de somberste periode sinds 1968. Er zijn opklaringen, maar daar heb je 's nachts weinig aan. Pas tegen het einde van het jaar is er weer wat reuring in de atmosfeer en wordt Oudjaarsdag en de jaarwisseling zelfs buitengewoon onstuimig. Eén ding is zeker. In 2025 heb ik een geheel andere blik op het weer. Tot volgend jaar.